sappige leerlingetjes van Just a Speckerman. Dus welkom bij een gloednieuwe video op ons kanaal. Het is weer tijd voor een top 10 soundtracks. En deze keer gaan we de top 10 soundtracks van de Unova-regio van Pokémon doen. En deze keer doe ik dat niet alleen. Deze keer doe ik dat met Isam van Satuur _. Hij gaat me helpen met deze top 10. Ik wil jullie vragen, mochten jullie nou een andere mening hebben over de top 10 soundtracks, laat dat dan even weten in de reacties. En dan wens ik jullie alvast veel plezier met deze video. Nummer 10. De Elite 4 van Unova. Kijk, bij deze team was het zo van, ik kon het nooit halen in het begin toen ik klein was. En dan heb ik het eindelijk een keer gehaald en dan kon ik ze uitlachen in hun gezicht. Ik vind het ook leuk dat ze een kleine reference naar Hoenn hebben toegebracht. Nummer 9 is Icarus City. Deze soundtrack moet mij een beetje denken aan Super Mario Sunshine. Dat je op Yoshi rijdt, dan verandert het muziekje altijd. En ik vind dit echt wel iets hebben van... Oh, dit zou zo in Mario Sunshine kunnen zitten. Dus daarom heb ik deze gekozen als nummer 9. En op nummer 8 staat Marine Tube. Ja, dat is dus die route tussen Undella Bay en Himalau City. Die route wat onder de grond gaat. Ik vind die route zo mooi. Dan loop je er zo doorheen en dan is de muziek even... En dan begint de muziek en dan zie je al die Pokémon zie je dan zo overal zwemmen. Ik vind het dus gewoon een hele leuke route. Nummer 7 is Driftvale City. Echt, als ik in deze stad kom, dan krijg ik meteen die kriebels van de muziek. Het is echt gewoon heel erg lekker. En ik moet wel zeggen dat dit heel erg voor mij Unova voelt. Die muziek is gewoon echt heel erg anders dan alle andere Pokémon games. De rest kan je meestal wel een beetje van, ah, dat is Pokémon. Dit vond ik eerlijk gezegd niet echt Pokémon muziek, maar toch vind ik het wel een leuk liedje. Dus vandaar deze op nummer 7. Op nummer 6 staat Yuke's Battle Team van Black and White 2. Ja, ik vind die team gewoon passend bij een rival. En je rival was in Black and White 2 was hij wel cool en leuk. Op nummer 5 staat Nimbasa City. Nimbasa City vind ik zo vet omdat ik als ik dit liedje hoor meteen aan een beetje soort Las Vegas van Pokémon moet denken. Allemaal neonlichten. Ik vind het sowieso een vette stad. Ook met dat kermisgedeelte erbij. Dus vandaar dat ik deze heb gekozen voor nummer 5. Op nummer 4 staat Champion Iris, de champion van Black and White 2. Ik moet zeggen, de build-up tot die battle, je wist helemaal niet dat Iris de champion was. Je dacht dat het een of andere maloot was die de champion was. En dan kom je daar en dan zie je in één keer Iris daar zitten en dan begint de battle en dan is het zo van, snel handelen! Nummer 3 is Akumula Town.
Dit is de eerste dorp wat je tegenkomt als je je journey begint. Dus na het dorpje waar je zeg maar de game begint. Is dit het eerste dorpje dat je tegenkomt. En ik vind dit altijd een heel lekker muziekje. Ik kan me nog heel goed herinneren dat er op een gegeven moment een cutscene komt met Team Galactic geloof ik. Of Team Plasma. Team Plasma, sorry. Dat je Team Plasma tegenkomt. En ja, ik vind dit gewoon een leuk stadje om in te zijn door de muziek. En op nummer 2 is Ant's Castle. Nou, dat was echt een plot twist. Nadat je de Elite 4 had verslagen in Black & White, komt er in de continent zo'n hele kasteel uit de grond worden geschoten. Overal bruggen naar binnen. En je weet niet wat je ermee aan moet. Je weet het gewoon niet. Dus je gaat die castle naar binnen. En dan is zo'n mooie team. Zo'n mooie castle. Zo groot. Ja. Wat moet ik zeggen? De build-up naar de final battle is gewoon goed. En op nummer 1 staat Alder's Team. Ik wist van tevoren al, toen ik al ver voor deze regio's was, wist ik al dat dit mijn nummer 1 van de Unova regio zou gaan worden. Want ik vind dit al heel lang zo'n vet liedje. Er is niet veel gekomen, veel goede dingen gekomen uit Unova. Maar dit liedje is wel een ding wat goed is uit de Unova regio. Dus vandaar dat deze op nummer 1 staat. Dat was al heel lang de planning. Dus we zijn er ook heel erg blij mee dat hij er nu ook op staat. Ik wil jullie bedanken voor het kijken van weer een leuke aflevering. En ik wil ook graag Satur _ bedanken voor het helpen van het maken van deze video. Vond je het nou een leuke video? Doe dan een duimpje omhoog. En ik zie jullie graag de volgende keer weer. Ik heb nog maar één ding te zeggen. Dat is adios amigos.